niet of geen. Wanneer gebruiken we geen en wanneer gebruiken we niet om een zin ontkennen te maken? When do you use geen and when do we use niet to make a sentence negative? So, geen wordt gebruikt bij zelfstandige naamwoorden en ontkent enkel het zelfstandig naamwoord. That means that when you use geen, it means like just only one thing you don't want or you don't do, only one thing. Later we will see when to use niet and then you will see clearly the difference. But let me start with give some examples here with geen. Ik wil een appel. I want an apple. And when you want to say I don't want an apple, then you say ik wil geen appel. Okay, ik wil een appel. Ik wil geen appel. Ik wil Nederlands leren. Ik wil geen Nederlands leren. I want to learn Dutch. I don't want to learn Dutch. Ik leer Nederlands. Ik leer geen Nederlands. I learn Dutch. I don't learn Dutch. Ik ben een dokter. Ik ben geen dokter. I'm a doctor. I'm not a doctor. Hij is een leraar. Hij is geen leraar. He's a teacher. He's not a teacher. Now, when we use niet, it means niet ontkent de hele zin. So, niet makes everything negative. In the example, ik wil dansen. I want to dance. Ik wil niet dansen. I don't want to dance. But this is about dancing. If you want to specify, for example, what kind of dance, like jive, then you want to say, ik wil jive dansen, but ik wil geen jive dansen. Then you specify what kind of dance you don't want to dance. If you just say, ik wil niet dansen, then you just don't want to dance, no matter what kind of dance it is. You don't want to dance. Ik wil niet dansen. Zij is lief. She is cute. Zij is niet lief. She is not cute. Regent het? Does it rain? Nee, het regent niet. No, it doesn't rain. We have two exceptions. Uitzonderingen. Uitzonderingen, exceptions. Ik ga niet naar school. I don't go to school. Ik heb geen zin om te werken. Geen zin means like I don't feel to work. If you should say ik wil niet werken, then you use niet. Ik wil niet werken. I don't want to work. But I don't feel like working. Ik heb geen zin om te werken. I have a few exercises, oefeningen. Maak volgende zinnen ontkennend. Make these sentences negative. I will do the first together with you and then it's your turn. Ik ga op vakantie. I'm going on vacation or holiday. Now make it negative. You say ik ga niet op vakantie. Ik ga niet op vakantie. So, now it's your turn to try the second one. Ik schilder de muur. It means I'm painting the wall. What should you say here? Niet of geen? And look also where to place the niet or the geen in the sentence, because in this sentence it comes at the end of the sentence. Ik schilder de muur niet. Ik schilder de muur niet.
De zon schijnt. The sun is shining. De zon schijnt. How should you say this? Niet or geen? Take a look at here. Nee, het regent niet. So here you could say, nee, de zon schijnt niet. Ik zit op een stoel. Niet or geen. Ik zit niet op een stoel. Ik wil een ijsje eten. I want to eat an ice cream. Ik wil een ijsje eten. I don't want to eat an ice cream. Ik wil geen ijsje eten. Because it's just only the ice cream. Only this ice cream. So you use geen. It's not in general. It's like this ice cream you don't want to eat. So you use geen. Ik wil geen ijsje eten. Ik eet een ijsje. Also here it's about een ijsje. So you use geen ijsje. Ik eet geen ijsje. Nederlands is gemakkelijk. Dutch is easy. Nederlands is gemakkelijk. Nederlands is niet gemakkelijk. Ik spreek Nederlands. I speak Dutch. Ik spreek Nederlands. Ik spreek geen Nederlands. Morgen ga ik naar de tandarts. Morgen ga ik niet naar de tandarts. Ik lees graag een boek. Ik lees niet graag een boek. I don't like to read a book. Ik lees niet graag een boek. Ik lees een boek. Ik lees geen boek. I don't read a book. Ik lees geen boek. Ik ga graag op vakantie. I like to go on holiday or a vacation. Ik ga graag op vakantie. Ik ga niet graag op vakantie. Ik ga op vakantie. I go on holiday. I go on vacation. Ik ga op vakantie. Ik ga niet op vakantie. Ik zwem. I swim or I am swimming. Ik zwem. Ik zwem niet. Ik zwem niet. I don't swim. Ik zwem niet. Ik hou van zwemmen. I like to swim. Ik hou van zwemmen. Ik hou niet van zwemmen. Ik hou niet van zwemmen.